Breda Nu. Je weet het meteen. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Hanos ISPC Breda. Welkom bij het programma Smaakmakers. Het programma waarin we aan de hand van een bijzonder gerecht een bijzonder persoon leren kennen. Een persoon die op zijn of haar manier smaak geeft aan de stad Breda. En deze week bij ons de gast Rebecca Nelemans. Als kunsthistoricus en gastcurator van het Breda's Museum geeft zij op cultureel gebied smaak aan de stad Breda. We staan lekker buiten in het zonnetje en ik zie er al aankomen. Dag Rebecca. Goedemorgen. Welkom. Ja. Leuk dat je bij ons te gast bent. Ja, ik begrijp dat we gaan koken vandaag. Ja, dat doen we hier hè, bij de Hanos. Er wordt gekookt, maar we gaan ook wat leren van jou en van de expositie die er op dit moment in het Breda's Museum te zien is. Dat is ook een portret. Ja, klopt. Kan je daar kort wat over vertellen? Ja, ik ben gevraagd door Breda's Museum om een tentoonstelling te maken. Eigenlijk een selectie uit hun collectie te maken rondom het thema portret. En ik ken de stadscollectie heel goed. Dat is eigenlijk de collectie moderne kunst die ze bij het museum hebben. En ik ben daarna met Quirine van Aerts, de curator van het museum, de vaste curator, gaan kijken naar de oudere collectie. En ik ben eigenlijk combinaties gaan maken tussen oude en nieuwe beelden uit die collectie, die iets zeggen over het portret en die vooral eigenlijk, dat vond ik interessant, vragen stellen over wat is nou eigenlijk een portret? Wat verwachten we nou van een portret? Ja, nou hartstikke leuk. We gaan er wat van zien vandaag. Leuk. Maar we gaan ook de handen uit de mouw steken. Ja, heel goed. Sta je thuis ook vaak in de keuken? Ja, bijna dagelijks. Ja. Oké, okay, dus dat is voor jou ik ben de kok thuis. Jij bent de kok thuis. Ja. Nou, ga met me mee. Dan gaan we naar de keuken, want daar wacht Madelon Witte van het cateringbedrijf Feast. Leuk. Een jonge dame, ondernemend. En daar gaan we mee koken. Ja? Oké. Okay. Ga maar. Dag Madelon. Hallo. Al aan de voorbereiding zie ik. Zeker, druk bezig. Hallo. Voorstellen Rebecca. Aan Rebecca. Hi. Madelon, aangenaam. Rebecca is kunsthistoricus en ook gastcurator van het Breda's Museum. Er is een hele mooie expositie daar nu lopen. Ja. Jij bent deze week onze gastchef. Zeker. In de Hanos ISBC. Leuk om hier te zijn. En de jongste, denk ik, tot nu toe. Ja. Ondernemend type. Ja. Vertel eens wat over jouw bedrijf. Ja, jong dus. Het bedrijf ook. Ik ben net begonnen in januari. Ik heb een jaar geleden het roer omgegooid. Ik ben na een studie in Amsterdam nog een jaar in Panama rondgezworven. Terug naar de roots in Breda en hier in januari mijn eigen cateringbedrijf begonnen. En het is kleinschalig, ik doe het in mijn eentje, maar dat is ook juist hetgene waar ik de nadruk op leg. Ik kom bij mensen thuis, ik maak een overleg met de mensen, maak ik het menu. En zo wordt het helemaal naar de wens van de mensen ingevuld en kom ik altijd leuk bij mensen thuis koken. En het heet? Feast Catering Company. En waar staat Feast voor? Feast. Het letterlijke vertaling is eigenlijk het genieten van eten met veel mensen. En dat is ook eigenlijk hetgene wat ik wil neerzetten. Dat mensen met elkaar genieten van lekker eten. Is dat wat jij Panama hebt meegebracht? Dat met elkaar en genieten? Ja, dat is wel een beetje in de grote families, aan lange tafels. En het is een cultuur waar ik mezelf heel erg in kan vinden. Ja. En dat vertaal je dan een beetje in jouw bedrijf hier in Breda? Ja. En lekker eten, zoals je zegt, feest, genieten van lekker eten, dat gaan we hier vandaag hopelijk ook doen. En Rebecca gaat jou daarbij helpen. Ja. Wat gaan we maken? We gaan een beetje richting de Bourgondische keuken, de Franse. Ik heb een klassieker uitgekozen, dat is een salade Lyonnaise. Kleine twist eraan. We vervangen de bacon door een heerlijk stukje geconfijte zalm. Wow. Er komen wat sugarsnaps bij en natuurlijk de topper van het gerecht en dat is het geposeerde ei. Die brengt het allemaal bij elkaar. Dus jij gaat mij leren hoe we zalm gaan confijten vandaag? Zeker, dat gaan we doen. En moet het helemaal goed komen. Nou, en we hebben de ingrediënten nodig, dus die gaan we halen in de winkel. Ga ons voor, zou ik zeggen. Ja, gaan we boodschappen doen. Ja? Gaan we deze kant op. Zo, we zijn hier bij de groente- en fruitafdeling van Hanos. Ja. Daar gaan we ons een van de hoofdingrediënten van onze salade gaan we daarvoor pakken. Dat is de frisée, die heb ik hier. Dat is een hele mooie krop. Dit is in Frankrijk een welbekende slaasoort, maar eigenlijk is het een andijvie. Oh. Een krulandijvie wordt het ook wel genoemd. Frisée staat ook voor gekruld. Dus ga ik straks verder allemaal uitleggen wat we daarmee gaan doen. Die gaat in de kar.
Wat we nog meer mee gaan nemen zijn de sugar snaps. Zij brengen straks een lekkere beet in de salade. Gaan we kort blanceren zodat ze lekker krokant blijven. Ja. Dus die nemen we ook mee. Heerlijk. Helemaal goed. Lekker gezond. En dan gaan we, ja. Nou, en dan gaan we door. Ja. Hoi. Met die? Hoi, Rebecca. Dat is al geleden. Last van geleden. Hoi. Ja, Rebecca. Ja, wij kennen elkaar van het Van Goghuis in Zundert. Oh. Waar Martien een van de eerste koks was die eigenlijk het restaurant runde. Ja, en klopt. Ik ben enorm fan van hem als kok. Dus, En dan staat hij hier ook iets ja, te maken. Mogen we dat proeven? Ja, zeker, mogen jullie dat proeven. Wat heerlijk. Het is een crème van doperwt, mint en wasabi met de Hollandse asperges. Tonijn gemarineerd in sojasaus. Oh, dus wow. Laat jullie smaken. Ik sta de kok, hè? Ja. Kok zonder elkaar. Ja, dank je wel. Alsjeblieft. Dank je wel. Alsjeblieft. Dank je wel. Smakelijk. Nou, dan kijk ik echt naar uit dat ik nog eens iets van jou kan proeven. Ja, hartstikke ja. Mooi. Leuk. Hey, hier is de expert. We praten met de mond vol, hè? Ik ben sowieso fan, dus ik hou mijn mond verder. Erg lekker. Nou, dank je wel. Bijzonder. Nou, goed begin. Goed begin. Nou, hartstikke mooi. Op ja. Naar de vis, denk ik, hè? Gaan nou, we door. Succes. Ja. Leuk dat je er bent. Dank je wel. Ja. Tot ziens. Dank je wel. Laatste op zalmgebied, de kwietsooizalm. Dat is dus Noorse kweekzalm voor alle duidelijkheid, geen wilde. Dat betekent, dat is Noors voor kweekzalm? Nee, kwietsooi is de eilandengroep. Oh, okay. Ja. En dat is het eigenlijk voor, is het op zalmgebied, hè, naast olie is de zalm het tweede exportproduct van Noorwegen. Daar is het allemaal begonnen. Dus ze hebben daar ook een kwaliteitslabel aan kwietsooi gehangen. Het is wel kweekzalm. Sommige mensen denken dat het wilde zalm is, maar dat is dus per definitie niet zo. Hele strenge selectie, ze worden geselecteerd op grootte, dat er geen ontstekingen zijn, dat er geen plekjes zijn. En wat ook heel belangrijk is, de verhouding van de kop ten opzichte van het lijf. De kop is dan kleiner, zodat je meer mooi vlees achter de kieuwen hebt, in tegenstelling tot de gewone zalm. Ja, helemaal super. En dan het verpakken. Normale zalm zit per 5 zalm in een doos. Deze zit per 3 zalm helemaal op de buitenkant met ijs in een isolatiedoos. En het is dus eigenlijk de bedoeling dat de slachter de zalm in zijn handen hebt en dat bij de keuken de chef-kok maakt de doos open en dat er geen tussenhandelingen zijn. Dus bij de afslag niet, bij ons niet. Ja, wij hebben ze nu ook gepresenteerd. Maar dat is de bedoeling dat de kwaliteit echt gewaarborgd wordt. Ja. Dus je zal ook nooit blauwe plekken of vieze plekken op de zalm aantreffen. Is het last, Madelon? Ja, ja, als u een mooi filet voor mij daarvan heeft, graag. Ja, zeker. Lekker. Ja. Kijk eens aan, een filet en al. Helemaal super, dank u wel. Gaan we mee aan de slag. Helemaal goed. Dank u wel, dames. Hey, Madelon, jij kan alvast aan de keuken. Kleine voorbereidingen treffen. Wij komen zo de handen uit de mouwen steken, want wij gaan eerst nog even het glaasje wijn proeven. Heerlijk. Kijk aan. Dat hoort erbij, hè? Ja? Dan zie ik jullie zo. Tot zo. Tot zo. Dag Charles. Goedendag. Hallo. Alles wel? Ja, alles wel. Hallo, Rebecca. Dag jongens. We komen een lekker glaasje wijn uitkiezen bij een zomerse salade. Ja, met zalm heb ik gehoord. Daar past witte wijn of rosé bij. En daar hebben wij van Ott, in Provence, hebben wij het beste wijnhuis in Frankrijk. Hebben wij een mooie rosé in het assortiment. En die wil ik dan proeven. Oh, lekker. Ja? Ben jij een beetje een wijnliefhebber? Ja, ja, te. Wit, rood en rosé? Maakt me niet uit. Ja, ja, natuurlijk maakt het wel uit waarbij. Maar ik lust allemaal. Ja. Mm. Nou, zo richting de zomer. Ja. Hè? De zon schijnt al, dus is dat wel erg lekker altijd, ja. De rosé.
Proost. Proost. Dat is lekker, hè? Fruit, hè? Ja. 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 Perzik? Ja, ziek. Een beetje citrus, een beetje, ja. Lekker fris. Ja, en niet te koud drinken. Ik denk dat het bij zo'n Lyonnaise salade, ja, maar toch ook een beetje een vetje van dat ei, ja, zit, dat het, ja, heel lekker, ja, kan zijn. Ja. Nou, neem we er mee. Ja, en ik krijg er niet genoeg van. Dus. Neem nog een slok, ja, dan doen wij het, wij het ook. Ja. Ja. Mogen we hem meenemen? Natuurlijk. Is goed gekoeld al. Ja? Goed gekoeld. Zet hem in de koeling. Ja. En nou, dan zien wij de volgende keer weer. Tot ziens. Dankjewel. Dankjewel. Bij die kant. Ik heb alvast een paar kleine voorbereidingen getroffen. Het mooie stuk zalm wat wij net hebben gehaald op de visafdeling heb ik al geportioneerd. Twee mooie stukjes afgesneden. En die gaan we dus confijten. En wat dat eigenlijk van oorsprong is, het een conserveringsmethode. En de meeste mensen kennen het van het bekende confit de canard, geconfijte eend. Maar dat kan ook met andere producten, onder andere ook met zalm. Het staat eigenlijk voor het garen in een vetstof. Dus ik heb een combinatie van een mildere olijfolie en een zonnebloemolie gepakt. Daar zet je de zalm in, helemaal mooi onder. Ja. Ik heb een beetje vers zeezout erbij gedaan, wat peper. Er zit een beetje citroenzesten in van de schil. En dan is het zesten. Dat is eigenlijk de buitenkant van de citroen. Het witte pak je niet mee, want dat heeft een erg bittere smaak. Dus heb je met een mooie rasp kan je daar precies zo de buitenkant mee afhalen. En dat geeft net even een fris tintje aan het gerecht. Maar je zet het onder? Ja, het moet helemaal onder staan in de olie. En dan is het belangrijk om het op een bepaalde lage temperatuur te houden. Want anders, als zodra het te heet wordt, dan gaan we weer frituren en dat willen we niet. Ja. Dus ik heb de oven ook op een lage temperatuur, dus rond de 70 graden. Daar gaat deze zalm in. Heb ik ook een thermometer meegenomen. Dat we goed in gaat zo in het ovenbakje erbij. En zo kunnen we goed in de gaten houden dat de temperatuur van de olie niet te heet wordt. Ja. En hoe lang moet hij dan in de oven? Het gaat ongeveer 15, 20 minuutjes. Maar het is wel gerecht dat we goed in de gaten moeten houden. Het lijkt veel langer, hè? Ja, het lijkt veel langer, maar het zijn ook kleine stukjes. Ja. Het is, als we natuurlijk een groot stuk zalm hebben, dan duurt het ook langer. Maar ik heb mooie kleine stukjes afgesneden, dus dan duurt het niet erg lang. Ja. Maar we moeten het wel goed in de gaten houden. Want op een gegeven moment beginnen de eiwitten uit de vis een klein beetje naar buiten komen. Dat is precies het moment dat we het uit de oven halen. Zodra we dat te lang doen, dan wordt de vis heel gaar en wordt hij ook grauw van kleur. En we willen nog mooi dat frisse roze zien natuurlijk. Nou, dus die gaan we in de oven zetten. En wat ga je in de oven zetten? Ja, inderdaad. Wat gaat Rebecca doen? Gaan we aan de slag zetten. Oké, nou prima. Ik laat jullie. Ik kom straks weer even bij jullie kijken. Ja, want ik denk dat het helemaal goed gaat komen met de dames in de keuken. Helemaal goed. Tot zo. Ja. Tot zo. Nou, gaan we deze in de oven zetten. Ja. Dan kunnen we daar eventjes... Zal ik hem even voor je open doen? Graag. Dan zetten we die er netjes in. Dit draadje, dat gaat de oven uit. En dan kunnen we hem gewoon dicht doen. En dan hebben we dit klokje. Ja? Ja. En die houdt het helemaal netjes bij voor ons. Oké. Dan gaan wij verder aan de slag. We hebben hier de sugarsnaps en de frisée. Ja. De sugarsnap, daar loopt altijd een draad aan beide kanten. En die willen we er netjes af, want dat is erg taai. Dat is niet lekker. Dus ik ga de boontjes wezen, toch? Zo noemden we dat vroeger. Precies. Ja. Helemaal lekker. Dat kunnen we gaan doen. Ondertussen zal ik nog een beetje wat uitleggen over deze mooie crop frisée. Je ziet heel goed het kleurverschil erbij. De wat gelere, lichtere blaadjes en de groene. Ja. Ze voelen ook anders. Deze zijn echt even wat zachter dan deze wat stuggere. Ja. En wat vaak gedaan wordt, is het groene wordt eraf gesneden. Die hebben ook een erg bittere smaak. Daar houdt niet iedereen van. Dus voor een salade wordt eigenlijk alleen het binnenste gebruikt. En toch wordt het buitenste vaak weggegooid. Wat eigenlijk zonde is, want het is heerlijk om een lekker zomerstampotje mee te maken. Ja. Dus toch altijd eventjes je bewaren. Je bent ook zo'n kok die niks weggooit. Ik probeer zo min mogelijk weg te gooien, want dat vind ik toch zonde. Ook van. Ja. En je kan heel veel dingen toch nog wel ergens voor gebruiken of experimenteren. Ik vond het zo typisch toen je net uit de winkel pakte, dat hij die... Het lijkt bijna alsof dit de bovenkant is, maar dat is de onderkant. Nee, dit is inderdaad de onderkant. Qua snijden begin je wel hier. Dat kan is een mooi. Ja, het wordt een beetje zo, want dit is echt de kern. Ja. Dus hij zit normaal gesproken, zit dat meer dicht. Ja. En dan gebruiken wij mooie blaadjes daarvoor. Dus dan, en de boontjes, daar heb ik een pan water voorop staan. Die gaan we straks kort blancheren. Dat is in kokend water met een beetje zout. Daar
gaan we ze 2 minuutjes in en dan snel eruit en daarna in ijswater onderdompelen. Dat is dus die knapperige. Houden ze knapperig en dan garen ze ook niet door. Want als we ze er meteen uithalen en boven het ijswater. Ja, dat doe ik dan thuis niet, hè? Daarom mislukt het bij mij. Dan stoppen we meteen het garingsproces en dat is eigenlijk met alles. Dit gaat hartstikke goed. Ja, want inderdaad, deze draden die er dan afkomen, die zijn niet lekker. Dat is erg taai. Ja. Dat eet niet makkelijk. Dus vandaar dat we dat halen we die eraf. Dan helemaal goed. En dan gaan we straks natuurlijk ook van het bordje proberen een mooi kunstwerkje te maken. Ja? Laat jij je ook wel inspireren door kunst? Ben je zelf een beetje... Nou, ik ben erg creatief ingesteld. Dus de kunst trekt mij ook zeker. En probeer ik toch altijd wel een beetje terug te brengen op het bord. Dat er wel over na is gedacht, hoe het erop ligt. De keuken is inmiddels toch ook een beetje, ook het eten zelf voor de mensen een belevenis geworden. Dus ze willen meer dan puur het eten. Ja, dus, en koken is natuurlijk ook best een creatief vak. Zeker. Waar ben jij het meest aan het experimenteren of aan het... Ik ben zelf dus nogmaals redelijk van de Bourgondische keuken. Ja. Dus dan gaat het voornamelijk om de smaken. Dus ik... Smaakcombinatie wil je dan? Ja, dan probeer ik echt uit te vinden wat lekker bij elkaar past. Nieuwe dingen uitproberen. Soms wel even terugtrekken, want dan vragen mensen een recept en dan moet ik eigenlijk achteraf denken, wat heb ik er ook alweer in gedaan? Dus dat is soms wel eventjes, moet ik even aan wennen van ja, nu willen mensen toch ook recepten weten af en toe. Dus moet ik beter bijhouden wat ik erin doe, want ik kook toch nog veel op mijn gevoel. Ja. En dan merk je toch dat het creatieve wel van pas komt. En wat is de spannendste smaakcombinatie die je hebt uitgeprobeerd ooit? De spannendste smaakcombinatie? Dat is toch wel met chocola koken. Ja. Daar gaan mensen toch vaak de zoete gerechten mee op. Maar vooral bij wild is dat... Wild met chocola? Ja, met een rode wijnsaus waar ook chocola dan in zit. Dat is erg lekker. Ja, dat klinkt ook spannend. We moeten het anders doen. Precies. Ja. Dan met de wildgerechten, dan kunnen we er nog een keer van gaan. Ja. Zo, dit is helemaal top. Dus dan gaan we verder aan de slag. Ik moet even kijken, een klein kijkje nemen. Ja, want wat gaan we nog doen? Wat gaan we nog doen? Ik ga deze sla gaan we zo verder snijden. Dat is echt mooi, de kern eruit. De frisse groene blaadjes gaan we apart. Nou, kan je het verder alleen af? Ja, ik ga het afmaken, geen probleem. Ja, ben ik alweer klaar. Ja, is oké. Al wel wat geleerd. Ontzettend bedankt. Ja, zeker. Zeker over dat confijten van die zalm. Echt heel, heel interessant. Ja, en dat het zo snel gaat. Ja, zalm gaat snel, dus dat is mooi meegenomen. En als je ook niet zo groot hebt, mooi portioneren. Ja. Als jij alvast aan tafel wil gaan, Rebecca, dan kom ik zo bij jou. Ontzettend bedankt. Dan je schort maar. Dan kom ik zo bij jou aan tafel. Want ik wil graag, om ook de kijkers thuis een beter beeld te geven over de expositie, dat is ook een portret van ego tot emo, wat beelden laten zien van de opening februari jongstleden. In het Breda's Museum is de tentoonstelling Dat is ook een portret geopend. Hierin is de ontwikkeling van het portretteren door de tijd heen te bekijken. Ja, dat is natuurlijk leuk. Ik heb een selectie mogen maken uit de collectie. En dan kom je natuurlijk oude werken en nieuwe werken tegen. En bij deze van Verschendelen zelfportret zie je nog heel duidelijk. Hij portretteert zichzelf helemaal niet als kunstenaar bijvoorbeeld. Maar eigenlijk als de wetenschapper die hij is. Het stapeltje boeken wat hij naast zich heeft. Echt van kijk mij is belangrijk zijn. Wat onderscheiden van de ambachtsman die de kunstenaar ook was. En hij krijgt, dat is bekend ook van dit werk, is ook wel een grapje. Hij krijgt een ridderonderscheiding nog nadat het schilderij al af was. En die schildert hij er nog even bij. Dus dat zegt natuurlijk iets over de eerzucht van die man. Eeuwenlang stond het ego van de afgebeelde persoon in de kunst centraal. En vanaf de 20e eeuw veranderde dat. Toen werd steeds meer de persoon en het verhaal achter de persoon belangrijker. Cecile Verwaaien pakte natuurlijk heel anders aan dan Petrus Verschendel. Dit is ook misschien wel het meest recente werk in de hele tentoonstelling. Het is echt net af. Zij heeft hier haar eigen zelfportret eigenlijk gemonteerd in een beeld wat ze kent. Een klein houten beeldje uit het Rijksmuseum van de Mater Dolorosa. Ze heeft dat beeld gebruikt en getransformeerd naar een zelfportret. En dat heeft ze helemaal met de hand geborduurd als een soort vorm van troost, wat natuurlijk de Mater Dolorosa ook was. En daar heeft ze ook een hele mooie titel, You May Leave Your Sadness Here, in de rand geborduurd van het werk. Wat het eerste in mijn hoofd opkomt is hoe ontzettend moeilijk het is om een portret te maken.
Dat heb ik 10 seizoenen lang, alle afleveringen bij alle schilders, met verbijstering naar staan te kijken. Dat ze gaan zitten, ze gaan kijken, ze gaan een omtrek maken. En nou, dan is al de eerste momenten, zijn al dat je denkt, hey, daar verschijnt iemand. Alsof het uit de ontwikkelaar van een foto kwam, de vroegere ontwikkelaar. Dat vond ik, dat ik het een heel moeilijk vak vind. Schildersnamen als Gerard van Honthorst, Petrus van Schendel of hedendaagse namen als Steun Hoks of Peter Kantelberg. Onder grote belangstelling wordt hun werk hier bekeken. Nou, daar zitten we. Ja. Zojuist wat beelden gezien van de opening in februari van de tentoonstelling. Een tentoonstelling die jij gedeeltelijk hebt samengesteld. Ja. Kan je mij vertellen hoe dat tot stand is gekomen? Ja, dat was een... De interim manager Marco van Vulpen, die er nu zit bij Breda's Museum, had een plan om een samenwerking te starten met de Dutch Master Painters. Een soort modern schildersgilde die vooral kunstenaars bij elkaar brengen die heel vaak in opdracht portretten maken. Mm-hmm. Het thema was ook al bekend en hij vroeg mij eigenlijk, wil jij eens meedenken over een tentoonstelling vanuit onze eigen collectie? Dus ik heb een selectie gemaakt uit de collectie. Ja. Van het Breda's Museum. En daarnaast is er een soort pop-up gallery ingericht door de Dutch Master Painters. En ik vond het wel belangrijk om die twee dingen uit elkaar te brengen of halen. Omdat het ook echt twee compleet verschillende werelden zijn die in de kunstwereld. Ja. Ja. En het andere is ook echt pop-up. Dat is ook dat is tijdelijk in het Breda's Museum. En het is ook een verkoopexpositie. Ja, hè? Dus ja. Die kunst kan ook gekocht worden. Ja, een groot deel van wat er hangt. Niet alles, maar een groot deel wel. Ja. Maar er was iets in jou dat zei van toen die vraag kwam van Mark van Vulpen. Dat ga ik doen in die 3 maanden die ik daarvoor heb. Ja, je hebt gelijk. Dat is inderdaad een soort gekkenwerk. Maar ik vond het belangrijk. Er is natuurlijk heel veel gedoe geweest in Breda over de musea. En wat we als stad met het cultuurbeleid willen, met het kunstbeleid. En ik vind dat je in al die verhalen zo ontzettend mist. Dat we ook gewoon weer eens laten zien waar we trots op zijn in deze stad. Of waar we trots op zouden moeten zijn. Er wonen ontzettend veel echt goede kunstenaars in deze stad die er echt toe doen. Die ik nationaal ook op verschillende plekken tegenkom. En die ik eigenlijk in mijn eigen stad nauwelijks meer zie of hoor. En ik denk, nou, laten we in het hele tumult wat er is qua ambtelijk apparaat en gemeentelijke politiek, laten we gewoon 1 keer nog eens zien waar we echt trots op kunnen zijn in Breda. Ja. En ik ken de collectie vrij goed. Jij bent al meer dan 28 jaar freelance kunsthistoricus in de regio. Ja, ja, ja. En ik heb heel vroeger, toen ik nog studeerde zelfs, ben ik in Breda komen wonen. Ik studeerde in Utrecht. En ik ben betrokken geweest toen bij de Beijert. Dat waren mijn eerste baantjes. Wat toen nog Museum de Beijert was. Ja. Dus niet het café, wat heel veel mensen denken. Oh, jij werkt in de kroeg toen. Ja. In die tijd werd die stadscollectie ook opgebouwd. En ik heb de stadscollectie is eigenlijk het deel moderne kunst in de collectie van de gemeente Breda. Ja. En die is dus ondergebracht later in het Breda's Museum. Ja. Ik heb in 2005 en 2006 nog samen met Stichting Transforma een festival georganiseerd. Toen hadden we nog zo'n luxe in de stad met musea, dat wij dachten we halen de kunst eens uit de musea. En die brengen we op verschillende plekken in de stad om die stad meer bij de kunst te betrekken. Ja. Ja. En dat was ook met die stadscollectie. Ja. Dus vandaar kende je de collectie heel graag en dacht je van nu zijn dit de verhaallijnen die bij mij gaan borrelen als ik denk aan portretten. Ja, ik denk dan meteen aan een aantal kunstenaars. Zo Martin en Inge Riebeek, met wie ik ook bij de Pont, waar ik ook regelmatig kunstgesprekken heb gedaan de afgelopen 5 jaar. Zij hebben een hele mooie presentatie gehad 2 of 3 jaar geleden bij Museum de Pont in Tilburg. En ja, zij wonen en werken vanuit Breda. Ja, en zij maken hele mooie filmische portretten. Heel kort van mensen over de hele wereld die ze vragen, wie ben jij en wat is voor jou belangrijk in dit leven? Wat is jou essentieel? Ja. Waardoor je eigenlijk heel korte tijd, in hele korte tijd hele verschillende mensen leert kennen. Nou, dat zijn natuurlijk hele mooie portretten. We kunnen gewoon niet een tentoonstelling maken in Breda zonder dat we Martin en Inge daarbij vragen. Ja, zo zijn er een aantal dingen die ik ken in die collectie. Peter Kantelberg bijvoorbeeld. Dat is een man die heel lang les heeft gegeven op Sint-Joost. Dus hele generaties kunstenaars heeft opgeleid. Want dat vergeten we ook wel eens in deze stad. Ja. We hebben echt een van de topacademies van Nederland. En Peter kent iedereen wel als schilder van
ja, wat oude motieven uit de schilderkunst, wat geabstraheerde landschappen en stillevens. Maar nu veel... in deze expositie nee, had hij portretten. Ja, ja. En dat is iets wat heel weinig mensen van hem kenden. En de samenwerking, want jij hebt dus inderdaad dit deel helemaal samengesteld, ja, in 3 maanden tijd. Samen met de curator Quirin. Ja. En het andere deel is samengesteld door Dutch Master Painters. Er is daar een heel mooi koffietafel, ja, koffietable boek, moet ik zeggen, over samengesteld. Waarin die 2 visies op de kunst van het portretteren heel mooi verwoord worden. Ik denk dat heel veel mensen de sterren op het doek portretten heel erg kent. Het is natuurlijk ook door Hanneke Groenteman een serie die 10 jaar heeft geduurd. Ja. Ja. En... Van ego tot emo, dat is de, ja, hoe noem je dat, subtitel, motto van de expositie. Kan je daar wat over vertellen door de jaren heen? Ja, als je kijkt natuurlijk door de historische collectie, je ziet hem hier ook achterop. Als je kijkt naar Petrus van Schendel, wat natuurlijk echt een paradepaardje uit de collectie van het museum is. Dat was echt nog een tijd waarin mensen heel erg zich afficheerden van kijk eens hoe belangrijk ik ben en kijk eens hoe... Ja, met dat erbij geschilderde. Ja, hij heeft in die tijd, een jaar nadat hij het werk heeft geschilderd, want dat weten we toevallig door verschillende foto's waarop hij zichzelf heeft geportretteerd, dat hij pas nadat hij het schilderij af had, die onderscheiding kreeg, koninklijke onderscheiding van de koning van België. En die heeft hij er nog stiekem bij geschilderd, ja. Maar in die tijd was het gewoon ook PR? Of het, ja, was niks... persoonlijke PR, dat denk ik ook, ja, natuurlijk. En ook de status van het ambt, van het vak van schilder. Maar natuurlijk ook, er hangt een heel mooi portret van Mary Stuart, de moeder van Willem van Oranje, met die kleine Willem van Oranje. Ja, dat is een koningsportret. Dat moet ook een soort grandeur uitstralen. Het gerecht komt er al aan. Wauw. Dus het is wel heel snel. Ja. Ik ben heel benieuwd of het ei gepocheerd is zoals het hoort. Ik denk het wel, met madelon. Maar jij zegt inderdaad van goede kunst kan je wat leren. Ja, ja, goede kunst moet vragen oproepen. Ja. En ons aan het denken zetten. Ja. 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 Zo. Het eindresultaat is daar. Wauw. Leuk zeg. Kijk eens aan. Alsjeblieft. De salade Lyonnaise met een kleine twist. De croutons zitten er inmiddels ook op. Is lekker van briochebrood gemaakt. Heeft een klein zoetje. Het eitje, als het goed is als jullie hem zo opensnijden, dat de dooie er mooi uitloopt. En natuurlijk het stukje geconfijte zalm. Ja, hartstikke leuk. Heerlijk. Dankjewel, Madelon. Heel graag we gedaan. We hebben genoten van jouw kennis en voornamelijk van jouw enthousiasme. Hè? Goed om te horen. Ik vond het erg leuk om te doen. En ik wens jou heel veel succes toe in met het jonge bedrijf. Maar ik denk dat het helemaal goed gaat komen. Komt helemaal goed. Moet je wat mee doen, denk ik. Ook online of op social media, zo met hoe je het brengt. Gaan we doen. Ja? Ontzettend bedankt. En laat het smaken. Dank je wel. Dank je. Oké, bedankt. Nou, gaan we dat proberen, dat gaan we dat eitje? Proberen? Ja, ik denk het. Eens even kijken. Kijk je mee? Oh ja, geweldig. Gaat-ie. Hij is echt helemaal zoals hij zijn moet. Knap hoor. Ja, we worden stil van. Hè? Ja, stil van. Een slokje wijn. Bijdrinken. Want ik wil jou graag ook bedanken, dan natuurlijk, dat je hier te gast wilde zijn. En dat je heel leuk om te doen. Je ook culinair wat hebt geleerd in de keuken. Ja. Heel leuk om jouw passie, met betrekking tot kunst. En maar ook zeker de Bredase kunstschatten, je daarover te horen vertellen. Wat ontzettend lekker die geconfijte zalm. Als ik dit nou thuis nog een keer wil maken, hoe... Nou, de chef, in dit geval Madelon, geeft ons altijd een receptuur en die zetten wij op Facebook. Dus ook voor alle kijkers thuis ook te maken. En het lijkt wel ingewikkeld, maar ik denk dat het lukt. Hè? Ja. Volgende keer zijn we er weer. En onze gast is dan Raymond Kouwenberg. Samen met hen bereiden we ook een smakelijk gerecht. Graag tot dan. Yes. Ja, eet smakelijk. Ja. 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 Ja, nou ja, dit is heel raar. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Hanos ISPC Breda.